cha-cha. En dat alweer voor de 13e keer. Mag ik u voorstellen, dat was jullie Eileen Weber en Molly Strickninger. Voorzitter van de Barsjury is als van ouds de notarieel begaafde Desiree Dello Stiletto. En mijn naam is Loco Roquette. Zit Loes inmiddels? Ja, Loes zit. Ja, ze lacht ook weer inmiddels. Nou goed, u let bij ieder lied op 3 aspecten. 3. Ja. Het lied zelf. Ja, hoe beoordeel ik dat dan? Nou, dan doet u gewoon uw ogen dicht. Ja, wat hoort u? Is dat 8 punten waard? 10 punten? Of zoiets moois heb ik nog nooit gehoord. 12 punten. Doe ze point. Het zou zomaar kunnen. De tweede criteria is de look. Het eruit ziet. Nou, jij ziet er in ieder geval fantastisch uit, Mario. Ja, het kan iets verkeerder, hè? Maar om dat pas goed te kunnen beoordelen, moet u toch even uw oren dicht doen. Ja, om hier te kijken. En dan hebben we tot slot, last but not least, de X-factor. Zet u schrap voor Het Event of the Year. Het evenement van het jaar. Dat kunnen we ons niet meer afnemen. Nee. Genoeg geluld. We gaan het podium vrijmaken voor onze eerste kandidaat. Dat is meteen een hele bijzondere kandidaat. Ze staat er klaar voor. Ze staat er al klaar voor. Ik ga er vast naar achter. Ze is nieuw. Ze is nieuw in ons assortiment. Dames en heren, hier is zij met Een ode en knipoog naar Vieux-Beierland. Met het lied Un jour, un enfant, Pia Vapeur. Un jour se lèvera sur 3 branches de lilas qu'un enfant regardera comme livre d'images. Allereerste keer dat ik meedoe en ik mocht gelijk de spits afbijten en het was ontzettend fijn. Echt hoppa, gelijk ervoor gaan. Het verbroedert eigenlijk, hè. Ik vind het eigenlijk heel mooi omdat dan heel Europa samen is of zo. Dat vind ik altijd heel mooi. Ja, en de liedjes, het is gewoon geweldig. Ik hou heel erg van klassiek. En ja, ik hou echt wel van de oude stempel, zeg maar. Hè. Dus van de oude liedjes. Daarom heb ik ook Frida Bocara genomen. Geweldig. Een soort kruising uit Freddie Mercury en Edith Piaf. Want een beetje meid is op het Songtra-festival altijd goed voorbereid. Stevast is de eerste deelnemster die zich aanmeldt. En dan heb ik het over hoogzomers rond de Gay Pride van afgelopen jaar. Een liedje met een luchtje. We zijn benieuwd. Hier is Miss Baksel. De carrière kon sluiten met een deurtje. En niemand kon ruiken dat irritante geurtje. Dan kan ik weer op stap gaan, van vroeg tot laat weer uitgaan. En iedereen die dan zei, ben je echt nu windvrij? Een scheetje, iedereen die laat, wat is een scheetje? Van voor naar achter rolt het uit je eetje. Naar bruine bonen, spruitjes, uien, achterzoek, dan weet je. Dat wordt vast en zeker weer een scheetje. Als het tegen zit in een klein cafeetje. En neuren in de maneschijn. Dat zo en kussen bij het afscheid aan de deur. Ik dacht, wat nou? Ik ruik en
te veel je flauw een scheetje. Je rookt het niet, meneer, oké, dat weet je. Het stond nog meer als bekkenteer, dat scheetje. Dat spijt me dan, ach weet je, soms vergeet je dan een beetje iets te toch. Een natte wind. Het is al heel lang geleden dat Teddy Scholten dat zong. Heeft u daar trouwens mee gewonnen toen? Vakjury, hè? Ja. Dit jaar is het namelijk alweer 60 jaar geleden dat het Euro Songfestival voor het eerst begon in 1954. Dus Teddy was er heel vroeg bij. En wie er ook heel vroeg bij was, is onze volgende kandidaat Marlene XL. En ze komt uit voor het land Turkije. Onder het motto... Ik of jij? Ja, ik. Oh, ja, doe jij dat maar dan. Ja, ik. Ja, ik leef pas als ik zing. Is hier Marlene XL met Vivo Cantando. Cuántas noches fallando por mi camino sin fin. Cuántas noches fallando. Ik zing vanavond in het Spaans Vivo Cantando van Salome. Een van de 4 winnaressen in 1969. Ex aequo met Lenny Koer, Lulu en Frida Bocara. Vivo cantando, vivo soñando. Solo quiere que me está pasando. Ya está temblando esta patati. Als kind moest ik naar de buurvrouw, want mijn ouders waren er helemaal niet van en de buurvrouw wel. Mijn vroegste herinnering is 1981 Bucks Fizz met Making Your Mind Up. En die heb ik bij de buurvrouw gekeken, dat weet ik nog. En vanaf dat moment was ik om. Het evolueert. Het is populairder dan ooit. Met al die landen die erbij zijn gekomen. De opsplitsing van het Oostblok natuurlijk. Al die staartjes die erbij zijn gekomen. En heel veel landen, gelukkig ook sinds een paar jaar Nederland, sturen hun beste mensen. Dat was bij ons jarenlang niet het geval. Maar nu hebben we 3 jaar op rij echt A-artiesten. En dat doen heel veel andere landen al jaren. En de kwaliteit is, het heeft in de jaren 80 is het enorm ingezakt naar de prachtige jaren 60 en 70 met al die Franse chansons en noem maar op. En in de jaren 80 was het, hier en daar niet om aan te zien. En gaandeweg is dat weer enorm opgetild. En het verbroedert. Wat was het geval? Gisteren werd ik gebeld door een doodzieke Charité La Bestier. Ze kon nauwelijks praten, ze was hartstikke ziek. Ze zei, Coco, ik kan niet komen morgen. Het gaat niet lukken. Ik kan wel komen, maar ik kan niet komen. Je snapt toch wat ik bedoel? Hoe moet dat nou? Ik zeg, kind, kruip lekker onder de wol. Neem een lekkere grog. Best ziek. Wij hebben altijd wel ergens een oude drek in een hoekje. Je staat op podium opgetreden. Ze weet dat ik een grapje maak. We zijn hartstikke blij dat ze er is. Ze is meteen aan de slag gegaan. Ze heeft teksten geleerd, ze heeft japonnetjes uitgezocht. Ze heeft nauwelijks een oog dicht gedaan. En het is er niet aan te zien. Ze is hier met een oude draak uit de 70 jaren. Après soi, Victoria Vals. L'amour a pour toi le sourire d'une autre. Je voudrais, mais je peux t'en vouloir. Hoeveelste keer doe jij mee vandaag? De 4e keer. De eerste zag ik Dana, All Times of Everything. Ik denk dat dat 1969 was. En daarna mocht ik 2 jaar voor straf niet kijken, want dat is een keer ondeugend geweest. En toen zag ik Vicky Leandros winnen. En vanavond heb ik het dan bezongen. Het is een draak van een lied om te zingen, echt waar. Maar wel leuk. Après toi,
diva van de eerste uur. Hier is Dolly Woods met It's My Time van Jade Ewan uit 2009. It's my time, it's my time, my moment. I'm not gonna let go of it. My time, it's my time, and I'll stand proud. There's nothing I'm afraid of. I'll show you what I made of. Show you all, it's my time now. My time, it's my time, and I'll stand proud. There's nothing I'm afraid of. I'll show you what I made of. Show you all, it's my time now. Onze verwachtingen zijn zeer hoog gespannen voor Kiki Boobs met My Number One! Ja, Kiki. Gisteren nog in de Lodaal en nu sta je hier voor de eerste keer op het Songtra Festival. Ik vind dat je het fantastisch hebt gedaan. Hier is ze dan, Dora! Royal! Rise like a phoenix! From the fading light I fly like a phoenix. Out of the ashes seeking rather than vengeance. Retribution you were warned. Once I'm transformed, once I'm reborn. You
beetje opgeblazen. Miss Baxel, wil een ijsscheetje even zien. Dat gebeurt niet vaak, dames en heren, want travestie is weliswaar een heel breed begrip, vinden wij van Vereniging Travestie Cabaret. En daarom zijn we zeer verheugd dat wij na jaren van afwezigheid weer 1 drag king, wat zeg ik? Nee, 2 drag kings hebben, dus vrouwen. Lekker hoor ik al, als mannen. Het... Het gaat er vooral om dat je altijd kan zijn wie je bent en dat iedereen mag zijn wie die is. Het is allemaal oké. En dat is waar zo'n avond als dit over gaat. Het gaat niet over een pruik of een parelstoel. Het gaat over je mag er zijn. En dat maakt deze avond zo mooi. En daarom zingen wij. In pakjes of jurken, dat maakt allemaal niet uit. Nou, ten eerste dat ik genoemd wordt nu Eileen Comeback. Want ik heb 4 jaar niet meer meegewerkt aan het Euro Songfestival. Met 4 jaar geleden en nu, wat is de grote verandering? Dat er mensen, artiesten zijn die veel beter kunnen zingen als vroeger. Vroeger dacht ik nog wel eens, nou auw. Maar nu heeft iedereen zo fantastisch gezongen. En bewonderenswaardig. En de Joseph van Lui Lekkerland gaan naar John, laat ons niet langer in spanning. Miss Baxel! Lekkerland! Victoria Falls. Wat gaf de doorslag? Kanje. Een kanje. Ik ben voorzitter van Legoland. Legoland. Zijn jullie eruit gekomen? Nou, het was een top battle. We hebben een ex-eco 3. Heb ik net besloten trouwens. Is dat met... Zij weet er niet bij voorzitter. Dus voor Jurkije. Jurkije? 8 punten. 8 punten. Jurkije een 12 punten van ons. Joseph Plan. Ja, allemaal je eigen randje mee. Plus 8. Plus 12. Plus 8. Plus 8 is... Ja, 48. 40 punten totaal. Dora Royale. En Kiki Poeps. Vorig jaar nummer 1, dit jaar weer nummer 1. 176 punten. Hier staat het. Victoria Falls! Hier is ze met Après Toi. Après Toi. Gedeelde 3e plaats. Door naar de... Heerlijk, voor de eerste keer. Superleuk, superleuk, super spannend. Ik had het niet verwacht, maar echt, ik ben zo dankbaar. Van top to teen, prachtig. En zo mooi gezongen, my god. Maar jullie waren allemaal mooi. Ik sta nu met een van de beste en mooiste mezzo-sopranen van Nederland te praten. Margaret Richards. Ja. Jij was hier bij mij vanavond. Ja. Ja, ik ben echt helemaal verbouwereerd. Het was een geweldige editie. De kandidaten waren goed, de sfeer was leuk. Wat kan ik ervan zeggen? Er is heel veel behoefte aan. En ik vind het zelf ook nog steeds heel leuk om te doen. Ik sta hier echt helemaal flabbergasted. Het was een gigantische avond, het was mega druk. En zo gauw als het kon heb ik me weer een beetje ontdaan van mijn Coco Coquette outfit. Want dat knelt allemaal maar en het zweet, dus je zit nu een beetje in de afbouw. Maar dat geeft helemaal niet, want we hebben helemaal geen geheim. En dat delen we graag met het publiek. Een blikje achter de schermen.
En voor de schermen natuurlijk ook.